Welkom. Ik sta hier in ten noorden van Utrecht. Bij kasteel of slot Zuilen. Dus je ziet hier achter me zie je nog bebouwing. Dat is een deel van Utrecht. En het is een klein natuurgebied. En als je goed kijkt, ik hoop wat betere plaatjes zo nog te schieten. Zie je hierachter een aantal, een stuk of 6-7 ooievaars. En hiervoor kijk ik ook naar één of twee ooievaars. Er zit één in de sloot en eentje op de kant. En dat is wel bijzonder. De midwintertelling van de ooievaars zijn net geweest. Dat was vorig weekend. Het is vandaag 21 januari. En de midwintertelling wordt altijd gedaan. Volgens mij het tweede of derde weekend in januari. En om te zorgen. Om die midwintertelling die wordt gedaan. Om te kijken hoeveel ooievaars zijn er nu eigenlijk in Nederland. Je moet weten dat die ooievaars die hier zijn. Die blijven de hele winter. Terwijl je toch verwacht dat ooievaars trekvogels zijn. Dus hoe kan het nou dat een trekvogel hier in Nederland blijft? Nou, ooievaars zijn opportunisten. En een opportunist is een vogel die, of een vogel is een organisme die gewoon kijkt hoe het, wat het hem het makkelijkste uitkomt. Die ooievaars die eten, in tegenstelling tot wat je misschien denkt, bijna geen kikkers. Want die ooievaar beweegt en ja, ik zie het hier af en toe gebeuren, dat hij een stukje loopt. Ooievaars bewegen echt veel te traag om vaak een kikker te kunnen pakken. Dus wat eten ze wel? Nou, het meeste voer wat ooievaars eten, witte ooievaars, die we, de enige ooievaarssoort die we in Nederland hebben, zijn wormen. Wormen, regenwormen als meeste, maar ook allerlei andere wormen, kleinere beestjes die dus aan de waterkant voorkomen. Die ooievaars die op dit moment in Nederland zijn, en daarom doen ze nu een midwintertelling, zijn dus ooievaars die niet meedoen aan de trek. De trek begint meestal ergens in augustus al, eind augustus. En die wordt natuurlijk ingezet door voedseltekorten die optreden. Maar als er dus geen voedseltekorten zijn en die ooievaar die vindt het wel best waar die zit, dan blijven ze gewoon hier. Er zijn een uitzondering en de jongelingen, dus de ooievaars die dat jaar uit het ei zijn gekomen, die gaan wel op pad. De trek die kan al eindigen in midden Spanje, midden of zuiden Spanje. En dan overwinteren ze meestal op een vuilnisbelt. Dan denk je misschien waarom een vuilnisbelt? Nou ja, daar is heel veel voedsel beschikbaar. En hoewel ooievaars natuurlijk van regenwormen houden. En andere dieren, is een voedselbelt is een prima plek voor een ooievaar. Sommige ooievaars, of de andere helft van de ooievaars, die vliegen door en die gaan naar Niger in West-Afrika. En het jaar erop komen ze dus terug, hopelijk. Want maar 15% van ooievaars die uit het ei komen, die zorgen uiteindelijk, of die kunnen uiteindelijk weer een ei leggen. De meeste komen om, ook tijdens een trek, voornamelijk tijdens een trek, door elektrocutie, door elektriciteitsmasten. Of ze worden geschoten, gewoon voor de lol. Of ze worden gejaagd. Een ooievaar is toch een flinke vogel. Is een stuk groter dan een kip, dus daar kan je goed van eten. Goed, ooievaars dus. Er zijn meerdere soorten ooievaars, alleen die komen niet in Nederland voor. Ja, af en toe een dwaalgast. Een dwaalgast is een vogel die hier niet van origine voorkomt. Hier niet nest, maar ja, verdwaald. En dat kan wel eens af en toe een zwarte ooievaar zijn. Maar we kennen dus alleen maar de witte ooievaar hier in Nederland. Tot nu toe zijn er 547 geteld dit jaar. En de jaarpopulatie komt uit op net zo om en nabij de 1000.
En dat is echt wel mooi. Je ziet ze ook steeds vaker. Hier rond Utrecht zie je ze ook redelijk vaak nu. Terwijl 1969, dus 50 jaar geleden, waren ze bijna uitgestorven. Toen waren het nog maar 11 exemplaren in heel Nederland. En er zijn nou echt flinke groepen ooievaars. Ja, jammer voor de regenwormen, maar ja, het is toch een hele mooie vogel. En vooral als je ze zo ziet vliegen en op thermiek zo naar boven in cirkels ziet vliegen. Ja, dat vind ik echt wel een magistraal gezicht. Goed, nog een paar plaatjes hoop ik te kunnen schieten van deze ooievaars. Hier in dit mooie stukje Utrecht. Oud-Zuilen. Succes en vergeet niet te subscriben. En als je een opmerking hebt, dan maak hem, zet hem beneden en daar reageer ik altijd op. Oké dan. Ik heb geen duim over.